naar Jota. Jawel, maar de jinnigste echte heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere mensen en mooie verhalen. Meneer. Goedendag hem. Goeiedag hem. Zo waren we hier in de kou. Voor Luus? Ja. Nee, wij filmen je Jim. Draait hij nog? Je winkel. Ja, je mag nog zitten in. Hier. Nog steeds maar, jongen. Nee, ze zo het maar. Wat moet ik zeggen? Dat is een bonenmolen. Ja, Hoezo? dat leuk is. En ben je een echte harakiet? Ja. Heb ik een mes in een boeltje? Nee, ik ga net met hem. Oh. Ik ga net met de broek. Nee? Nee. Je lost er gewoon maar de voeten op. Nee, ik wil net Oh. verder. Ik ben net vechter. Oké. Ik speel hier bij Braasband het Heideblomke. Dat is een christelijke braasband. We hebben vorige week een concert met haar. Oh. En het is een superleuke, gezellige, hechte club. Ja, ik wil net vechten. Nee. Daar willen we het al voor. Oh ja. Dien je vroeger wel dus? Vroeger wel. Waarom? Nou, als ik meer gaan woon, dan ging ik aan de andere kant. Nee? Nee. Dan houd je erin? Ja. En als je een concert hebt, zoals vorige week zaterdag, wie speel je festjes. En door middel van die muziek, zoals iedereen samenkomt. Mensen die elkaar net kennen, mensen die elkaar wel kennen, komen daar alle samen van de muziek. En dat is ontzettend leuk om te zien. Dit ben echt een club, man. Dit is mijn spoor in Nederland. Ja, dat een clubman? Ja, dat is echt een club. Ja. En dit is ik. Dit is ik. Ja, dit is mijn Hoe ster. lang herinnert die hier al om dan? 4 voor 4. Ja, machtig. En wat is zo mooi hoor dan, om het altijd te volgen. Ja, wat is het mooi. Ja, joh. Je bent ermee opgegroeid. Maar is dit je verse plak, je systeem of net? Ja. Ja, ik ben hier altijd hier in de buurt, hier inderdaad. Waarom? Nou ja, ik zit in het medisch team. Oh, oké. Al 30 jaar. Oké. En Is dat in Ja. de ring dat spot die ook? ja, inderdaad, die vang ik op. Ja? Ja. Slap. Maar dan wordt altijd mooie spoors, maar werd het erop. En dan is Wonderwetter, hè? Ja. Ja, wonderwetter. Ja, ja. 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 dan ga je het doen, hè? Ja, dat is allemaal joh. Ja, binnen 4 minuten ben ik klaar, hè? Ja? Ja. Nee, dat wordt verstaan van medische dingen. Nee. Hou vind ik dat, joh. Het is gewoon die spoors van wetter. Ja, dat wetter, hè? Ja, klopt, joh, hè? Nou, dan weten we dat we hier in veilige handen binnen. Ja. Oké, dames en heren, ik zit hier met Martin van der Meulen. Beter bekend als Muppy. Muppy, dit keer ontzettend volle voor de club. In mijn beste maat. Ik ging volgend seizoen Harken maar helaas vergeten, maar ik wil wel even zeggen dat ik deze jongen ontzettend ga missen. Jongen, stuk los. Ja, Maar ik zit maar helemaal achter de vrouw, jongen. Aha. Jawel, ja? Ja. Ja. Maar wie ga je straks op 8 juli? 8 juli, dit hier, de hel van Harkema. En wat is de hel van Harkema? De hel van Harkema is een zeer uitdagende mountainbike-tocht. Ik maar dat zit maar wat minder van mijn looks als hij. Hij is gewoon een lekkere, gladde jongen. Sneur in Friesland. Geert van Thun. Het is goed, bijzondere dag eigenlijk wel, want uw heer Caravan is op een paard. Nou, kan ik je vertellen dat wij een alleraardigste tip van je binnenkregen hebben. Oh. Er is een twallingbennen, 12 famkes. En wij krijgen dat bericht dus terug van Paken en Beppen van die 12 famkes. Aha. Ja. Dus we moeten eigenlijk even op poppenslok. Je mat er dus eigenlijk op een poppenslok, precies. Goedendag. Middag. Hoi. Ik heb de ouders net op bed. Oh, Ja, mooi de famkes sliepen ik. die sliepen nog ik krijg. Ja, ik krijg de fles gewoon. Ja. Alles Het krijgt in orde. al je in één keer aan kant. Ja. Goedendag. Hey. Hoe is het met hem? Goed. Ja. Ja. Stond mijn boeten. Ja, men moet zijn. We krijgen voor de voetbalvereniging weer thuis. Oké. Ik ben wel op zoek naar tips voor wat aparte types.
Aparte types, ja, ik heb geen idee. Nee? Hier in de buurt net, denk ik. Nee? Nee. We dachten wel, dit is misschien wat een specifiek buurtje. Oké, nee. Is jullie hier wel aardig normaal? Ja, dat wel, ja. Ja? Ja. Is het wel wat een Ja, gezellige dan buurt? bij die blauwe karren. Een beetje appartement, hè, douwen. Ja, die wat bijzonder. Ja. Die spart van alles en nog wat. Oké. Goedendag. We doen van Heer van Omroep Friesland. Ach, hier. Ja. Goeie jongen, blauw in de hoed. Ja. Jongen. Ik ga de hond naar de voet, dan moet helemaal net komen, dan is het erbij. Ik zit daar, ik zit onder de douche, maar ik moet naar de boy staan, of ben je in de auto? Ja, we ben hier maar de auto, maar die zit een stukje verderop. Oh. Want we hebben hier namelijk wat op een struin naar aparte types. Ja, zo. Ik ben wel aardig maar nog eens in de boeter gaan. Ja, je bent wel aardig, ja, hoor, hè? Ja, nou, dat is van alles nog wat, ik ga van alles. Ik ga iets Wiersma, Bottermas, nog een iets Wiersma, ja, dat vind ik net. Ik bekend, alle voetbalschoenen. De speakers komen er nog uit, juist hè? Ja. Van lampen van Jan de Bouffry ga ik staan. Oh. Dit is wel leuk, vind ik wel leuk. Dit rijd ik zo'n plaats uit Harkema. Korting om de €100. Wat ik niet weer? Nee, ja, gewoon een twaan heel, train heel. Het is een gewoon ding voor. Ja, als. Het is gewoon handel. Het is handel, ja, dat is handel. Ja, dat is handel. Banner. Ik denk dat het echt niet, maar het is net echt niet. Oh, dat gaat ik weer. Oh ja. €1000. Nee, dat raak je er net niet. Oh, oké. Ik moet hier raar gemeen allemaal. Ga ik word niet zo. Uiteindelijk mag je het zelf, maar. Zo, dat is. Jongen. Jongen, ja. Wat een mond met logo's die. Ja, dat kreeg ik binnen, dat gebeurt ik. Maar jou bent dus een man van de hobby's, dan? Ja, ik ben interessant, ik maar even doen. Ik ben net niet alleen boven zitten en zeggen nog wat ik idee heb. Nee, dat kan ik me niet zo voorstellen. Dan zit ik foto's. Maar wat heb je nou te dienen voor werk of zoiets? Ik Hoesman wedstrijd 24 keer. Hoesman? Ja. Oké. Ja. Dus, moet je net werken of? Ja, mijn vrouw in een goede baan, dus we zijn een hoener. Oh, dat is ideaal. Ja, dat is ideaal. Ik heb een dochter die had grootbrood en om 18 jaar die niet daar. Ik ben al langer, dus nou, zaak is het was. Want de vrouw wil er net meer? Nee, die is voor. Die vond het belangrijk om voor te gaan, dus. Oh. Ja, kan ik gebeuren in het leven. Ja, ja. Ik wilde net in de tijd dat ik zin. Nee, hoort niet net. Maar nee, dat is wel mooi drie al in de gast waren. Ik ben heel alleen, ik heb het namelijk wel en het zit vol van boven eronder, dus ik ben wel wat monogoon. Ik wil het een beetje staren, een beetje werken, weet je wel, dat hij wat voet geeft. Oh ja. Maar ja, dat doet hij wat. Nou ja, zo is het. Nou, tegen dank. Jongen, dat gaat heel goed. De rug ja, we zien je straks nog alleen op een bos. Ja, misschien wel. Dus, maar wij zijn er ook wel. Ja, Ja, maatjes wat jongens, familie. Oh, ja.